In deze film maken we een dubbele belichting in film. Je kunt een dubbele belichting maken bij een foto en dat heb ik eerder al eens een keer uitgelegd. Daarvoor kun je hierboven even klikken op het linkje om daar naartoe te gaan. Maar het kan ook heel simpel met video. En ik ben daarin heus niet de eerste die het wiel uitvindt. Het is bijvoorbeeld ook uitgebreid te zien in de clip Zoutte Landen van Bluff. En ik ga je uitleggen hoe je dat effect kunt maken. Natuurlijk zijn Premiere Pro of Premiere of uh, After Effects daar prima geschikt voor. Maar ik ga laten zien dat het ook gewoon in Photoshop kan. Ik heb hier twee filmpjes en die ga ik over elkaar leggen. En om te beginnen ga ik ze allebei even selecteren en gooi ik ze open in Photoshop. Photoshop zal ze allebei apart openen. En er komt onderin de videotijdlijn bij. Nu wil ik de zee als ondergrond. En de andere clip van het varken wil ik als voorgrond. Ik ga even een klein stukje interessante video uitkiezen. Ik ga daar beginnen. En ik wil ongeveer tot daar zien. En ik kort de video in door gewoon uh, de uiterste naar binnen te slepen. En deze video ga ik dus kopiëren naar de laag van mijn zee. En dat doe ik heel eenvoudig. Ik ga boven de laag staan en ik hou de muisknop ingedrukt. Sleep hem over naar het tabblad van de zee en laat hem daar bovenop de laag vallen. En hij valt erop als een nieuwe laag. En je ziet, ik krijg een tweede spoor erbij in mijn video. Nou, dan kan dit varken kan wel weg. Dat heb ik dus niet meer nodig. Nou, en ook de clip van de zee ga ik net zo lang maken. En ik ga even kijken naar iets wat interessanter is zeg dat ik bijvoorbeeld hier begin nou, en als ik dan het varken aansluit, dan weet ik dat ik daar moet gaan eindigen en ik sleep de video terug. Bij de video's sleep ik nog even naar het begin van de tijdlijn en hieronder kun je een klein beetje extra inzoomen. En vervolgens heb ik dus mijn video's geknipt. Nou, het varken dat staat nog niet helemaal netjes, dus je kunt gewoon die laag selecteren door erop te klikken en met het verplaatsgereedschap kun je dan het varken wat beter plaatsen. En dit is dus het varken wat dadelijk ronddraait. En hieronder ligt dus de laag met de zee. Wat wil ik allereerst doen? Ik wil allereerst mijn varken omzetten naar zwart-wit. En dat kun je op verschillende manieren doen. En ik ga het doen door middel van een aanpassingslaag. En de aanpassingslagen vind je hieronder bij het zwart-witte bolletje. En dan klik ik op zwart-wit in dit geval. En eventueel kun je nog een klein beetje spelen met de curves om je helderheid wat aan te passen. En het is inderdaad grotendeels alleen maar rood wat erin zit en een klein beetje geel. En ik ga dit klippen aan mijn laag met mijn varken. Dus ik ga zeggen, dit zwart-wit filter hoeft alleen maar toegepast op de laag met het varken. En het werkt eigenlijk hetzelfde als bij foto's. In zoverre is video in Photoshop niet heel anders. Maar dat doe je dus met dit icoontje hier. En je ziet bij mijn laag komt een klein pijltje bij. Zet ik bijvoorbeeld de varkenslaag uit, dan ligt daar nog gewoon keurig de kleurenfoto van de zee onder. Nu is het de dus zaak dat ik bij dit varken dus alles wat wit is laat verdwijnen. En dat kan heel makkelijk door de dekkingsmodus veranderen. Belangrijk is als je een dubbele belichting wil maken bij video, dat je met een witte of met een zwarte achtergrond werkt. En in dit geval werken we met een witte achtergrond. Nou, als ik nu de laag van het varken van normaal afhaal en ik zet hem op bleken, dan zie je dat hij door begint te schijnen. Ik ga opeens de zee zien achter mijn varken. Echter is mijn achtergrond niet helemaal wit, dus dat ga ik ook eerst oplossen. En dat ga ik oplossen met een aanpassingslaag niveaus. En omdat die tussen de laag en het zwart-wit filter komt, wordt die automatisch al geklipt. Maar anders moet je ook hier nog even op het pijltje klikken om hem te klippen aan jouw varkenslaag. En ik maak hem gewoon langzaamaan een klein beetje lichter. En je ziet dat mijn witte achtergrond spierwit gaat worden. En dat ik dus gewoon keurig dwars door het varken heen kijk. Eventueel kun je ook nog het varken zelf wat donkerder maken. Door gewoon het zwart wat naar binnen te schuiven. Of de middentinten grijs. En dan zul je de zee beter zien. En heel zwart-wit gezien is dit eigenlijk gewoon al alles. Ik zie nog wel aan de linkerkant dat er gewoon nog een stuk doorheen schijnt. Nou, ik maak een nieuwe aanpassingslaag met een volle kleur. Dat doe ik in het absoluut wit. En ik maak een masker. Zodat dit alleen maar aan de linkerkant te zien is. Kijk, als ik hem bijvoorbeeld uitzet. Dan zie je dat daar nog een klein stukje doorheen schimmert. En ik heb nu dus gewoon de zee achter het varken liggen. Ik moet mijn kleurenvulling wel lang genoeg maken, anders gaat het ook mis. En als ik de video nu afspeel, door op de spatiebalk te drukken, dan zie je eigenlijk goed wat het effect is. Ben ik hier helemaal tevreden mee? Nee, dat nog niet. Ik vind bijvoorbeeld ook dat de achtergrondlaag zwart-wit moet worden. Dus daartussen zet ik wederom een zwart-wit laag. En die hoef ik niet te klippen, want die heeft invloed op alle lagen daar beneden. En dat is er in dit geval maar één, de zee. En ook hier kun je een klein beetje spelen. En als je nou niet weet welke tint je moet hebben, je kunt hier op het handje klikken. Dan gewoon ergens in de zee. En dan blijkt dat ik bij de groene tinten moet zitten. Nou, ik vind dat weinig effect hebben. Laat ik gewoon even aan van alles nog wat trekken. Zie je het geel heeft ook wel wat effect. En zelfs het rood. En ik verlaag de dekking van de zee een klein beetje. Mijn varken komt dan iets meer terug. Er komt iets meer tekening in. En ik vind dat ik dan al een stuk beter zit. Laat ik hem nog een keer afspelen. Mocht het afspelen nou niet zo vlotjes gaan, hier bij dit kleine tandwieltje kun je een uh, setting instellen. De resolutie kun je dan bijvoorbeeld naar 50% terugzetten. En dan wordt die wat grover gerenderd. En als ik hem dan afspeel, dan vind ik hem eigenlijk gewoon helemaal nog niet zo slecht. Nou heb ik natuurlijk gekozen voor een zwart-wit effect. Maar je kunt ook gewoon dat zwart-wit filter uit laten staan. Dan krijg je je varken natuurlijk gewoon in kleur. Werkt ook net zo goed. Ik heb het natuurlijk gewoon gedaan. Omdat dat ook in ja, de clip waar ik door geïnspireerd ben van Zouten Landen van Bluff. Uh, dat wel in zwart-wit is. Dus zodoende heb ik dat aan laten staan. En zo eenvoudig kun je het dus zelf maken. Mocht je nou een zwarte achtergrond hebben, zet je laag dan niet op bleken. Maar zet hem op vermenigvuldigen, dan keert het effect zich om en dan zal het zwart bewaard blijven. En bij bleken blijft het wit dus bewaard en worden alle donkere tinten wat niet wit is, dat wordt transparant. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken, tot de volgende keer en doei doei!